ging maar krek goed. Ja, het ging net goed. Wat gebeurde er? Die touw wielde in één keer en toen raakte ik me evenwicht kwijt en toen viel ik. Hartstikke in het water. Ja, bijna. Maar de cameraman heeft me gevangen. Nou Steven, vertel eens even, hoe gaat het? Nou, het gaat wel aardig goed. Ik ben er wel overheen gekomen. Maar ik heb een stukje zwam. Maar een jongen die in huis me stiert. Dus dat was wel leuk. Dus ja. En dan ben we trouwens een paar sleden geweest. Ja, en dat vond ik wel leuk hier. Dat is juist een goed smarig uit. Ja, want ik heb me hierheen gedaan. Dus, nou. En wat wie het leukste onderdeel Nota? Nou, ik vind het net. Ik vind het alleen wel heel leuk. En hier is dit wel eens jaren, niet? Nee, ik ben hier nog nooit geweest. Nee. Dus dit is voor jou een onbekend gebied. Ja, nou ja, onbekend. Ik ken op platteland wel even, want mijn pa is wel boer. Dus voor jullie heb je alles erbij. Jij, tv! Hé jongens, even aanmoedigen, hè? Kom op! Koud! Volgens mij komt hier nog één groep van de lucht. En hoe wie het? Ja. Heel leuk! Oh, is dit te laat? Eindelijk de Dit is finish. al te laat. Ja. Wat heeft er ooit in? Nou, ik ga alleen jij mee kan? Ja. ik ben heel Ja, veel oké, onderdeel oké. in. Ik ga klauteren, som. Dan zijn we iets ingelopen van 5 minuutjes ingelopen. Heel veel eraan. En wie het zwier? Ja, wollen beerstikjes. En wat vond je het leukste om te doen? Nou ja, alles eigenlijk wel, want ze eigenlijk vind ik heel leuk. En hoe is het met die conditie? Nou, goed, ik ben nou helemaal net moe. Hoe kan het dat zo smarig worden best? Nou ja, ik ga modder op mijn gezicht gooien. Een echte survival daar. Ja. Ja. Maar gauw de koude wetter is. Ja. Oké, nog 3 minuten voor deze groep. En dan gaan we van start. We waren bezig met het buigen van een plank. Die moet straks in het schip komen. Om het te buigen verhitten we het heel erg. En als je dan goed duwt en aanvoelt wat de buiging wordt van het hout, kun je dat dus gewoon helemaal naar beneden trekken. En dan buigt dat gewoon hartstikke mooi mee en dan past het precies in de vorm. Dit is het schip van Willem Barents. Het schip dat heeft geen naam, dus we kunnen niet zeggen nou dit is de Willem Barents, want dat weet men domweg niet. Nou ja, we proberen om replica mag je het ook niet noemen, maar in ieder geval het schip na te bouwen waarvan men denkt dat we daarmee naar Novo Zembla zijn geweest. Het moet allemaal met de hand gebeuren en zoveel mogelijk op de traditionele manier natuurlijk. Maak je wat vreetje? Maak je wat vreetje? Ja, natuurlijk. Een schuurmachine, dat is heel erg uit de tijd van Willem Barents. Ja, maar wie leeft nu in 2016, 15? Maar je hebt dan net alles precies als vroeger? Dat kan niet. Zoveel mogelijk. Ja. 10 veranderen. Dat is een beste dikke planken, Henk. Dat is zeker, ja. Ja. En hierin aan alle kanten een beetje brik, dus dat maakt precies pas.
En dat moet je maar zo'n lullig zaagje, moet je hem dat tros zagen? Ja, want anders kunnen we er net bij. Hè? Nee, dit gaat handmatig erin. Hier op de bodem kun je dus zien, er zitten al houten pennen in. Dat is zoals het vroeger in de tijd van Willem Barens gebeurde. Ja, en dan moet elke plank, elke houtplank, krijgt 3 van die pennen. En wat zit daar nou voor zwarts tussen? Dat is een soort kit. En ze wordt een soort liemen en deze kit is blijkbaar zo goed dat het hangje blijft. Dat we dan de boeten aan de binnenkant maar die houtplank weer vastzetten en dat maakt het een stevige verbinding. Dus dit is geen ouderwets gitaar? Nee, het is wel een moderne kit. Ja, er zitten wel. Ja, nee, het komt gewoon uit zo'n plastic buis, dus het is wel modern. Ja, nee. Wat is dat nou weer jammer? Nou, dat weet ik net. Ik droeg vroeger ook wel liem, maar dan weer het traditioneel maken liem. En het tegenwoordige liem ben volle harder beter. Kun je niet denken dat ze vroeger op dit schip naar de Noordpool ging? Nee, nou nog net. Nee. Want voordat die wedstrijd dicht is, ik denk dat we nog wel een paar verder. Ja. En dan op zo'n schip, zo'n grote reis. Nee, dat dapper van die meisjes niet. En ik denk dat dit clear is dat ze, de bedoeling is dat hij er nog een keer heen gaat. Maar dan moet hij eerst wel dicht, ja.